Ja, hoe het fit is, hoe het tempel perrugen. En dan digla accordeon, digla terug een accordeon. En op paard om linden met die goersen in perrugen. In mil geuzen. Voi nord de Benziclo in Milgeuze. Aber gone in 1914. Bij was verlissen. Goed en participe en 1934 la formation de l'orchestre Les Galopins. Les Galopins. Ik was weer dan niet met ballo de mariage, ni boxe. Pidere, met de zuidtekbal noemis. Wat die meer de Marguerite Monaco, ik. Goed dat nog een stal wil power, maar toen waren ze meer. Ja. Power. Ik wat die meer wat gaan duwen nu middel ja middelmuziek dat dan ik de middelmuziek les sons middelmuziek voilà ik om professor wat is professor Homo plaag om professor met die middel dan die middel dus mooi goed ben professor maar in persoonlijke ik noem maar persoonlijk ik kan heel dumme hoe je me die kan de discussie Nem een accordeon. Ah, accordeon, ja. Maar in touche piano L'autre gagne touche piano. Ja, maar in Ariel bouton, ja. Terug op een commence met daarna mag ik bekijken op het komen zo met door niet zo is het toch. Van commence gewoon die een disque general. Ik lees het. Met de reur om bij door de straat in de zin van de horse. De horse opbouwen. Ik ben wel een antieke zomer voor je komen. Ja. Ik heb de Tomo Fes 2 en Fes 9 Nem een accordeon. Ja, accordeon. Gaan nog in. Dans een salle, oui. Dans een salle, dans la cadence. Ja. Pas door het badje om je zeggen, de familie te zien. Ja. Dat zie je. Ja, samen zul je hem zo'n Jean-Louis de gemiddelde mening. Zo'n gauw zo'n dus trigamus, wat trigwen, ja. Dat heeft zo'n verschillende dozen. Emma, ik wil veel Emma. Jan Boyce. Jan Point. Ja, Point. Jan Point. On m'avait dit des pièces Jan Point. Wie je maar ja. Je hebt niet maar. Nee, je is gewoon, ja. Zonneke. Gunte hier. Historio hier. Ja. Historio. Canouano. Ja. Hij was champion de gewoon. Ja. Ça que veut dire. Voilà. Ja. Maar Jean, maar je moet te compter de man. De hul.
Jean Luidek. Jean-Louis Deck. Ja, immer. Zie was vond is. Want daar dan een motorcyclist. Ja. Allemaal die we dit tremend. Ja, gars. Ja. Aan de zonde biscoort nog maar weet. Biscoort nog maar weet kan mij wonen. Ik was al groot. Bisquois spécial. Ja, onze Paul Capique. Ah ja. Biscoort nog maar weet kan mij wonen. Ik was geen. Ja. Ja, tam gavoten. Un ex tam Gaboten. Spécial nom à Gaboten? Gavot de montagne. Gaboten montagne. Oui. PC, Petra baiser dans cet amant mode Brace ou mode vraiment et Tremel. Costa Hot. Costa Hot. Costa Hot, Paul Capique. Dan met zo'n idee qua. Daarom, ik weet het. De soort wals, tango, joh, het